Ik vond het juist met een prachtige naaisimmerdag. Temperaturen boven de 20 graden, oké, afwisselend bewolking en zinnen, maar het weer droeg en de boeren konden wat wan op het loon. En dat zal ik matten, want de waarsomslag die luidt op een loer, wat die komt takken wieken. Eerst naar joen en vannacht, droeg waar, opklarings, ik wil bewolking en een temperatuur op het verste loon 10 en 13 graden. Op eiland zijn 14 of 15 graden, wind meer zuideast en die zal zwak of matig wezen. Dan zetten we terug naar morgen, dat we toch wel een prachtige dag hebben. Een top naaisimmerdag. Temperaturen 24 en 26 graden, maar vol op de zinnen erbij. Prachtig stroomwaar, prachtig waar om er even op uit te gaan. Nou ja, en in de joentijd is het ook nog altijd warm, maar zo'n 21, 20 of 22 graden. Dan de windmolen, die komt uit zuidelijke richting, matig krefterijen en fjouwer. Op naar het fruitsjoch. Maandag in de maand een buiken via de zinnen en een temperatuur nog altijd om bij de 22 of 23 graden heen. Dus simmerwarmte. Op deze 20 graden, maar wel een aantal buien of buikers, nou steeds maar buien. Het wordt een wierte boel. Ik begin op naar die omslag. Op waasje, 17 graden, buig waren, misschien ook wel tonger en flink wat wetter. En ik toon ze in vreed en takken sneun, liet je flink wier te vrienden. Ja, we zullen toch van deze dagen hebben. Nu is het nog droeg en het geldt natuurlijk ook voor de boeren. En we moeten manje en weer even in het waarsje.